Leuk dat jullie kijken bij deze nieuwe video. Wij staan op locatie en we hebben een mooie tas met Poolse knallers hierin zitten. Laat jullie zo meteen precies zien wat. Allereerst ga ik jullie even wat anders laten zien. We hebben namelijk weer een leuke actie voor jullie van MyPlasma. We hebben hier de Pyro Stick. De meest populaire. Die hebben we de vorige keer al mee gestookt. Dus we gaan even... mooi mat zwart. Klopt, mat zwart. Kabeltje hier. We hebben de Camo. Ook een hele bizarre. Die is ook niet zo duur volgens mij, maar... die is echt bizar. Kijk deze, hoe mooi. Mochten jullie er ook zo eentje willen, jongens. Kortingscode PYROTEAM DELFT voor 10% korting. En voor de hele snelle mensen, PYROTEAM DELFT 2. Moet je er snel bij zijn, slechts een paar keer geldig. Dus waarschijnlijk als jullie deze video kijken, is die kortingscode al weg. MyPlasma.nl, link in de bio. Voor 5 uur besteld is morgen in huis. We hebben hier een pakje Exploder 4. Van Tropic. Dat is volgens mij de Funke fabriek, maar... kijk dan, eigenlijk zie ik 12 stuks. We hebben hier Dumbum 5G. Nou, die vond ik altijd heel ziek. Vroeger, of in ieder geval een paar jaar geleden, waren ze nieuw. Schrok ik echt van wat voor knallen er vanaf komen. Oude FP3 wil ik ook even benadrukken. Kijk maar, als jullie goed kijken. Waar zag je dat ook weer? Hier zo. Oh ja, of niet? Ja, je ziet het goed. 3 grammetjes, ja, dat zijn de oude. Het zijn de 3 grams FP3'tjes. En die zijn uit 2012, zie ik die badge? Of is dat toevallig 2012? Nou, in ieder geval, de oude FP3 hebben we hier. En nieuwe knallers, School. School, en er zitten er 20 in. Ik weet niet precies wat het is, maar zal ik even eentje open. Oh, ze zit ook in een zakje. Die ziet er mooi uit. Ja. Nou, we kunnen ook even testen. En een pakje hammer. Ik verwacht hier niet veel van, want die waren niet duur, hè? €2,50 of zo. Ja, man. Ik verwacht er dus niet heel veel van, maar ik ben benieuwd wat het hier doet en hoe het knalt. Het is gelukkig goed nat, zoals jullie op de grond kunnen zien. Daar moet je altijd even mee uitkijken. Op het moment dat het te droog is, dan kan er iets in de fik vliegen. Dus daarom wachten we even. Kijk, het is nu ook ochtend, dus dan heb je gewoon meer vocht. We beginnen even met de School. Dan halen we uit het pakje. Waarom het tegenwoordig in zo'n zakje zit, geen idee. Check. Gekke dingen. Ben benieuwd. Ja, man. Oh. Klachen. Een soort Ugly Joe, hè? Ja, echt, hè? Alleen die knal is iets zachter. Dat zijn wel lachen. Mooi. Zeker zachter. Zo. En even Tropic tussendoor. Grote. Nou, die moet harder zijn, denk ik dan. En hoe? Wat was dat? Een Tropic? Nee, ja man. Deze stellen niet zoveel voor. Lekker rookie hier zo. Tropicie. Yo, doe even stooksessie Tropic dan. Doe heel dat pakket, heel dat... Zin in. Pakketje, gek. Ze zijn echt hard, man, die. Rode vlam. En de laatste,
school. Echt ziek, man. Die zijn echt lijp. Maar ken je die rook graag, gek? Wat? Die rook. Wat een poepdingen dan. Maar ze zijn wel lachen. Lukt die jootjes, gek? Qua fluit wel. Exact hetzelfde. Oude FP3. Oh ja. Die vergeten we helemaal, maar die wil ik echt niet verliezen. Ja? Yo. Oude FP3, jongens. Hoe we ze kenden. Zo. Zo, gips, gek. Goeie stooksessie dit, man. Zo. Ze zijn op de helft, man. Kijk die rook, jongens. Oh. Bizar. Hij blijft goed hangen. Hier is één traan. Oeps, sorry, jij wilde die geven, gek. Ja? Hier. Even een keertje een FP3, man. Daar. Waarschijnlijk een van de laatste keren dat je die oude hebt, gek. Ja, maar hey. Dumbum 5G? Yes. Oh, die vonden we echt ziek, man. Toen de tijd. Die zijn goed, man. Even die kant op gooien. Yes. Nog eentje. Ja, die FP3 is beter, man. Zo, dit. Zo. Die zijn hard, man. Vallen, man. Laat hij hem vallen, jezus. Echt goede dingen, die 5G'tjes. Sessietje. Jo. Oh, zo, hè. Ja, vriend. Kom wel tegen me aan. Voel je ook wel? Ja, man. Je moet je kijken, gek. Bedoel ik, stel je voor dat het in je oog vliegt, jongen. Even goed filmen, hè. Kijk hoe die rook blijft hangen nou ook, gek. Ja. Halmer! Hadden we daar al wat van gedaan? Nee, volgens mij niet.
Wel zware dingen, man. Dikke ja, dikke. Zo! Gevaarlijk. Toch dat ding via mijn arm kaats schik. Gevaarlijk, man. Binnenkort meer stookvideo's, maar ik hoop dat jullie genoten hebben van deze stookvideo met al die Poolse knallers. Laat even een like achter, vergeet niet te abonneren en volg ons op Instagram @pyroteamdelft. Omdat we daar heel veel previews gooien van nieuwe trips en waar we naartoe gaan. Binnenkort meer video's, heb ik al beloofd. Ik zie jullie weer bij de volgende video.